Bar is 13 heel, november wordt ze 14. Het is een hartstikke leuke hond. Sociaal, het is een leergierige hondje nou. Ja, een beetje op leeftijd, maar ja, dat ben wel leergeloog. Hier, kom hier eerst even. Hup. Kom op. Trutje. Even dichterbij. Dan liek is grutter. Kom. Zo. Zo, zitten. Lie down. En even luisteren. Hey. Stay down, ja? Oh, het wel een eigen wildje. Ja, maar ik. Ja? Ja, daar kan ik niet zien in. Bar. Bar, hier. Nou, ze die eigenlijk bij de inventaris. Als je er is, dan is het... ze zeker een bejaarder. Mensen die vervelen. Bejaarder met een baltje. Flinter een baltje heen. Heel bar op. Ja, net zo snel meer, maar vroeger weer alle baltjes. Hoe je dat zou komen? Ja, een bal kan je hard van skiën en van baltjes. Meer kerst en het dat zit erin. Bar, kom eens even. Sjo, baltje. Haal je mee op. Hey, één op trekker. Goed, hè? Ja, los. En nu even van de baan af. Hup. Wat is dat helemaal Iep hong? Wat is dat? Ja, dat is een kappel, hè? Hij heeft vriendin, dus hij heeft zijn hoen. Ja, gewoon echte maten. Want wat is, ik kan bij haar komen en zij kan bij mij komen. Zo. Ja, een ander vertrouwen. Hey Bar, mag ik wat beter, ha? Ja, we praten. Ja. Ja, ik vraag je wat er is. Ja, ze begrijpt het meestal wel. Ja, leuk. Dat ben je wel wend, hè? Ben je wel wend. En hij gedraagt zich altijd netjes, hè? Dus Just dat, hij bloot altijd boven de baan. Dus Maar leidt Riep ik al? Nee. Ja, je bent misschien al wend, maar je leidt net oud. Nee, absoluut net. Nee, Iep ik net? Nou, Ipe leidt wel al, ja. Ik bedoel, leidt Bar Iep net al, bedoel ik. Nee. Je had hem wel mee in je eigen gaten. Nou, krijgen we. Op de rekker. Los, ja. Die gaat er. Het is echt een badenkal. Je concentreert op wat ze hebben. Het wordt net aanleid. Het is echt dat punt. Dus eigenlijk is een kali altijd wel een zenuw trekje. En dan kost ik misschien vlieg iedere keer wat heen en weg. Maar door sommigen ik op team. Bij mij doet ze dat net op team gelukkig. Dus dat ga ik er voor dus hellen. Want ze wil altijd voorop rennen. Ja, en dan we weer op fietsen voort. En dan liet ze een opdracht uitvoeren in het water. En dan fietst ik voort. Maar dan hellen ze hem in. Maar dan ik bieten in een koet, ja? Ja, de koers hem tegen. Dus ja. Dus En helpt er nou voor de balk op? Ik denk het wel, ik kan vregen. Ja, denk ik wel, ja. Ja, ik kan weer het weiland in kanaal, dan helpt hem op. Het er niet hoe weet ik net, maar hij helpt hem wel op. Kom maar op. Goed zo. Is dat prachtig? Mooi, hè? Ja. Ze vragen me wel eens dingen dat ze iets nou wel of ze wil eruit of je helpt me een set, want dan moet ze een baltje bijatje. Dus ja, altijd wat. Ja, als ik wat lui ben en de krant komt er doorheen, dan haalt zij de krant even van me op. Hè. Dus ja, dat ben even die lietse dingetjes. Nou, ja. Of ze regelt haar eigen niet, Nick al? Nou ja, ze weet hoe het is en dan ik met het bakje al eten man. Dus ze smiet het me op voor de Fortendaal. Dus ja, die? Ik hoop dat ze er nog lang wezen mooi. Ja, ik hoop het, ja. Nee, die.